Hier is Paul weer. Welkom bij DCA Dinsdag. Ik had al aangekondigd dat ik Mid-America zou kopen. En dat heb ik gedaan. Ik heb een plaatje gevonden van een van hun appartementencomplexen. Het ziet er schitterend uit. Wie wil er niet in investeren? Nou, ik wil het zeker wel. Verder heb ik ook dividend ontvangen. Ook van Mid-America. Dus het is een hele Mid-America dinsdag eigenlijk. Voor het eerst heb ik dividend van hen ontvangen. Want ik heb hun aandelen nog niet heel lang in bezit. En dit is de eerste dividenduitkering die ik van ze krijg. Over 6 aandelen krijg ik een netto dividend van €6,76. Dit dividend kan ik weer herinvesteren. Kan ik nog meer aandelen kopen op termijn, krijg ik weer meer dividend. En als die bedrijven elk jaar hun dividend verhogen, krijg ik nog meer dividend, nog meer cashflow. Net zolang totdat ik kan leven van mijn dividend. Dat is het spelletje dat ik speel. Verder heb ik dit plaatje heel vaak laten zien. De interest rates zijn de afgelopen 1,5 jaar omhoog gegaan. En dat drukt REITs naar beneden, de koerswaarde van REITs. Dat is heel erg logisch. En tegenwoordig hebben we ook hogere yield op bonds. Dus hogere rendementen op obligaties. Dat is een alternatief voor REITs. En hoe hoger de rente op obligaties worden, hoe minder of hoe relatief minder interessant REITs ook weer worden. Eigenlijk zit alles een beetje tegen voor REITs en dat drukt de koersen naar beneden. Daar kun je van in paniek raken. Ik doe dat niet. Ik denk dat de omstandigheden nooit voor altijd hetzelfde blijven. Dus dat nooit alles een beetje tegen REITs gaat werken. Ik denk dat de tijden ook weer beter gaan worden. En dat het daarom een mooie kans is om te investeren in REITs. En doe ik dat heel graag. Komt ook door dit plaatje, 20-year annualized returns by asset class over 2002 tot 2021. Ik weet dat we nu in 2023 zitten, maar een recentere kon ik niet vinden. En wat je dan ziet is dat REITs de best presterende asset class zijn van allemaal. Sterker dan de S&P 500 en sterker dan bonds, dan obligaties. Die nu voor heel veel mensen opeens interessanter beginnen te worden met 5% rente ongeveer op je bonds. Ik denk dat niet heel interessant is voor de echt langere termijn. En dat je altijd moet kijken naar de langere termijn. Dat is wat ik doe. En daarom zie ik ook de crash of de enorme koersverlaging bij REITs als een kans om meer REITs bij te voegen. Om meer REITs te kopen van mijn centjes. Ik denk dat vastgoed en aandelen de meest bewezen asset classes zijn die er zijn. Je kunt ze allebei pakken met dividendgroei investeren. Mede dankzij REITs, daardoor kan je vastgoed pakken met dividendgroei investeren. Daarom vind ik het zo mooi en daarom blijf ik het kopen. Dit is mijn REIT portfolio bij de Giro. Ik heb Agri en Mid-America. Beide staan nog aardig in de min. Agri met 8%, ruim 8% en Mid-America met ruim 10%. Vandaag is zowaar een positieve dag, maar de REITs zijn het afgelopen half jaar, paar maanden ontzettend hard naar beneden gegaan. Ik zie het nog steeds niet als een probleem. Ik zie het echt als kansen. Onderliggend zijn Agri en Mid-America heel erg sterk, denk ik. Behoorlijk veilig. Leveren ze gewoon dividend. En ik verwacht ook gewoon dividendverhogingen in de toekomst. Daarom blijf ik ze graag bijkopen. Dat heb ik vandaag ook gedaan met Mid-America. Dit is mijn order. Ik heb 2 van die dingen gekocht voor $117,52. Ik denk dat het een hele mooie prijs is voor Mid-America. Ik ga daardoor meer dividend ontvangen. Ik heb 2 aandelen gekocht. Keer het jaarlijkse dividend van Mid-America per aandeel per jaar. Dan weet ik dat ik $11,20 aan dividendinkomen erbij mag verwachten. In totaal heb ik nu 8 aandelen van Mid-America. Aantal is 8. En dan weet ik dat ik $44,80 aan groeiend dividendinkomen per jaar mag verwachten. Mid-America keert elk kwartaal dividend uit. En dat vind ik ook leuk om te laten zien met mijn dividendkalender. Nu is dat meer dan een tientje per kwartaal. Dit is Mid-America. Ik heb net de dividenduitkering van oktober gekregen. In januari komt weer een dividenduitkering. En als het goed is, gaan ze dan hun dividend verhogen. Dus wordt het meer dan $11,20. En zo krijg je elk jaar of elk kwartaal dividend. Wordt je dividend elk jaar verhoogd als het goed is in januari. En als je meer aandelen verzamelt, krijg je natuurlijk nog meer dividend. Dit is mijn cashflow kalender. Dat is waar ik mij op focus. Ik wil altijd meer inkomen halen uit mijn aandelen met dividendgroei investeren. De dividendstatistieken van Mid-America zijn prachtig. Dit is het dividend over de afgelopen 30 jaar per aandeel. Je krijgt altijd meer dividend uit je aandelen van Mid-America.
Altijd meer cash, altijd meer cashflow. En zeker de afgelopen 12 tot 15 jaar gaat het dividend hartstikke mooi. Omhoog groeit het heel erg sterk. Het dividend yield door de dalende koerswaarde, die is ongeveer met 25% gezakt year to date. Begin je met een dividendrendement van 4,8% met de huidige koerswaarde. Dat is enorm hoog. Historisch gezien is dat heel erg hoog voor Mid-America en ook mede daarom denk ik ondergewaardeerd. De 10-year CAGR, de groeiratio van het dividend, is 6,1% per jaar. Als je dit gaat combineren, dan kom je aan de 11% ongeveer aan jaarlijkse, ja, groei, zoals ik het een beetje zie. En dat is gewoon heel erg sterk, zeker voor de relatieve veiligheid van Mid-America. Je hebt nooit garanties, maar de risk tegen reward lijkt mij als dividendinvesteerder ontzettend interessant geworden. De payout ratio op basis van de AFFO, de Adjusted Funds From Operations, is onder de 70%. Dat is veilig, dan is er heel veel ruimte over voor voor het bedrijf zelf. De credit rating is nog altijd A-min. Er zijn maar 8 bedrijven, 8 REITs in de Verenigde Staten die een kredietwaardigheid hebben van in de A. Wat dat betreft zou je kunnen zeggen, Mid-America is een van de 8 sterkste bedrijven van de Verenigde Staten. Een van de sterkste REITs van de Verenigde Staten. Dat blijkt ook uit allerlei cijfers, denk ik. Ik vind ze ontzettend mooi en ontzettend sterk. Ondanks dat de koerswaarde met 25% is gezakt year to date, groeit Mid-America gewoon zijn FFO, zijn Core FFO en zijn AFFO. Dat zijn allerlei verschillende maten om de winsten, om de cashflows van een REIT te meten. En ik ga daar niet helemaal op in. Maar je wilt altijd dat dat omhoog gaat. Dat is positief. En ook voor 2023 groeit Mid-America zijn FFO en ook zijn AFFO met ongeveer 7 tot 8%. Dat is gewoon weer netjes, ondanks de dalende koersprijs. Verder, wat is Mid-America? Het is dit, het zijn apartments. De naam zegt het eigenlijk al. In Mid-America, in Midden-Amerika, in deze staten, de Sunbelt Region, is een gunstige regio. Heel veel mensen gaan van California en van New York, wat hier ligt, naar deze regio. Dat is een beetje getriggerd in corona, toen remote werken, werken vanuit de afstand van thuis, dat populair begon te worden. En waarom? Als dat kan. Zou je wonen in New York als je veel meer huis kan krijgen op bijvoorbeeld deze plek voor hetzelfde geld in een rustigere omgeving, etc. Heel veel vragen komen naar wonen hier. Het aanbod stijgt nooit heel snel natuurlijk. Je kunt niet heel snel huizen bouwen. En daar heeft Mid-America enorm van geprofiteerd. Ze hebben in 2022 hun effective rent growth, dus hun huur, met 14,6% verhoogd. Enorm veel. En ook in 2023 hebben ze hun huren met 6, of met 7,25% verhoogd. Het jaar is nog niet voorbij, maar dat is ongeveer wat wordt verwacht. Een verhoging van 7,3%. Vorige week waren de earnings van Mid-America. Die waren op zich prima. Ze gaan gewoon weer groeien qua FFO en qua AFFO. Maar de huurverhogingen die voor 2024 verwacht worden, zijn lager dan de afgelopen 2 jaar. Dat is natuurlijk niet zo heel erg raar. Je kunt niet elk jaar je huren verhogen met 14%. Daarnaast zijn er ook gewone appartementen bijgebouwd de afgelopen 2 tot 3 jaar in deze regio's. Dus je krijgt een soort normalisatie en de huurverhogingen gaan weer een beetje terug naar normaal. En dat is 4,5 tot 5%. En ook die verwachting, die iets verlaagde verwachting voor 2024, heeft de prijs van het aandeel weer omlaag gedrukt de afgelopen week. Ik vind prima, ik blijf gewoon kopen. En daarna trouwens, vanaf eind 2024, 2025 is de verwachting dat Mid-America weer wat sterker gaat groeien, met 7% ongeveer, dat weer een beetje de richting gaat worden. Maar goed, de balance sheet, daar moet je ook op letten. Zeker door de hogere interest rates hebben REITs gevaar als ze te veel schulden hebben. En als ze slechte debt maturities hebben, als ze allerlei schulden tegelijkertijd moeten betalen in de heel nabije toekomst. Nou, dat is met Mid-America niet het geval. Ik heb geen balance sheet zo sterk gezien als die van Mid-America als ik ga kijken naar de REITs. En ik heb nog lang niet alle REITs gezien, maar ik was van Mid-America onder de indruk. Je kunt naar allerlei metrics kijken, die zien er allemaal mooi uit. Ze hebben al hun schulden. 100% total debt is fixed rate at 3,4%.
Dat is netjes en hun maturity dates zijn ook gewoon goed gestapeld, goed gestaffeld en moet ze geen problemen geven in principe. En wat mij verder enorm bevalt aan apartment REITs en zeker aan Mid-America apartment communities, ze hebben hun schulden, hun totale schulden, niet laten oplopen in de afgelopen 5 jaar en ook hun aantal uitstaande aandelen zijn niet groter geworden of een heel klein beetje groter geworden in de afgelopen 5 jaar en dat is heel erg onderscheidend. Normaal groeien REITs door meer schulden aan te gaan, door meer aandelen uit te geven, zodat ze meer panden kunnen financieren, zodat ze meer huurders kunnen verzamelen waar ze huurinkomsten uit kunnen halen, waardoor ze continu kunnen groeien met AFFO. Nou, Mid-America doet dat niet. Niet meer schulden, niet meer aandelen uitgeven, maar wel gewoon meer AFFO-groei leveren. Nou, dat is ontzettend sterk. Met ondertussen ook nog een payout ratio van het dividend dat continu onder de 70% ligt. Heel indrukwekkend, vind ik. En mede daarom heel veel belangstelling voor Mid-America apartment communities. Verder, als je naar de koers gaat kijken van Mid-America, dan schrik je. Die is min 25% year-to-date. En nog meer in de min sinds 2022 of zo is de helft van de prijs van de koers afgegaan. Maar als je niet naar de prijs gaat kijken en doet wat Warren Buffett zegt, ik zeg het heel vaak, price is what you pay, value is what you get. Als je gaat focussen op de value van Mid-America, dan is dat gewoon sterk. Dat bedrijf blijft groeiende AFFO leveren, adjusted funds from operations betekent dat. Groeiend dividend, dat is die witte lijn en het dividend wordt altijd netjes gedekt door de AFFO. Onder de 70% payout ratio. Daarnaast credit rating, A-. Alles ziet er sterk uit. Schulden lijken onder controle. Niks mis met Mid-America als je er op deze manier naar kijkt. Ik wil het heel graag kopen. Ik moet daar 1 keer de prijs voor betalen. En de prijs, de koers dus, is enorm gezakt. En is inmiddels $117 ongeveer. Daar heb ik hem ook voor gekocht. Voor mij is het heel gunstig. Ik koop 1 keer de prijs. Ik koop 1 keer dat aandeel. Daarna hou ik het voor altijd vast. En hoop ik er voor altijd groeiend dividend uit te kunnen halen. De waardering is historisch gezien ontzettend laag. Je betaalt nu 14,4 keer de AFFO. Je betaalt altijd een meervoud van de winst. Een multiple van de winst. En bij een REIT een multiple van de AFFO. Dat is 14,4 keer. Zo laag is het heel lang niet geweest. Zelfs in de coronacrash was het nog geen 14,4 was het zelfs nog iets meer dan nu. Je moet helemaal terug naar de financiële crisis om dezelfde lage waarderingen te zien en nog iets lager dan nu. 15 jaar geleden. Een jaar geleden, in 2022, 2021, betaalde je 33 keer tot 36 keer de AFFO, 35 keer de AFFO. Wat dat betreft is het nu een veel mooiere koop. Je kunt zeggen dat komt door de omstandigheden, door de interest rates, door de yield op bonds, etcetera. Maar omstandigheden veranderen altijd en ik denk dat je het moet zien als een kans. Tenminste, dat doe ik. Ik wil hem heel graag kopen. Historisch gezien is de normale waardering voor Mid-America 18,6 keer de AFFO. Nu is het er zwaar onder, 20-25% eronder. Ik vind het een mooi moment om te kopen. Het kan altijd nog lager gaan, dat besef ik. Maar ik ben blij met wat ik nu krijg voor de prijs die ik betaal. Je kunt ook heel erg kijken naar de koersen. Dat doe ik niet, maar als je gaat kijken naar de koersen, dan zou je kunnen zeggen, het aandeel staat nu op dezelfde koers als 3 jaar geleden. 30 oktober 2020, toen was die 116, nu is het 117. Koers heeft niks gedaan, het aandeel doet niks, het is een waardeloze investering. Wat heb ik eraan? Het groeit niet. Als je daarna gaat kijken, kun je dat denken, maar je moet je denk ik afkoppelen van de koers en altijd kijken naar wat doet het bedrijf, want dat is je echte investering. Over 3 jaar tijd, geen koerswinst. Dus ja, dat kun je zeggen van dat is heel erg slecht. Maar qua AFFO is Mid-America met 44% gegroeid. Het bedrijf zelf, het onderliggende ding wat je werkelijk koopt. Dividend is gegroeid met 40%. Zonder schulden aan te gaan, zonder extra aandelen uit te geven. Super knap als je daarnaar kijkt. Niks aan de hand, heb je niks te klagen over de afgelopen 3 jaar. Maar als je je focust op de koers, ja, dan ben je misschien teleurgesteld, maar dat is nergens voor nodig. Het komt doordat de waarderingen gewoon anders zijn geworden. In 2020 betaalde je 20 keer de AFFO. In 2023 ja, is er een soort multiple contraction. Betaal je minder, hoe noem je dat?
minder keer de winst, nog maar 14 keer de winst, de waardering is omlaag gegaan. En dat is eigenlijk alles. Als de waardering gewoon hetzelfde zou zijn geweest, als die ook 20 zou zijn geweest op dit moment, dan was de koers 20 keer dit geweest. Dus iets van 160. En dan is het opeens wel mooi en ik denk dat je het zo moet zien. Kijk naar het bedrijf en op lange termijn is dat leidend, gaat de koers de winsten van het bedrijf volgen en niet andersom. Dus op die manier kijk ik ernaar en koop ik heel graag Mid-America bij. En denk ik dat hij dus ondergewaardeerd staat op dit moment. Verder hoefde ik niet zo heel veel geld te investeren in twee aandelen van Mid-America. Ik hoefde er maar €225 voor te betalen. Eerder was dat meer dan €250. En €250 is het wekelijkse bedrag dat ik wil investeren in aandelen. Dus ik had nog €25 over. En dat heb ik geïnvesteerd in Johnson & Johnson. Daar kon ik een klein stukje aandelen van kopen. 0,18 aandelen. Dat levert me ook weer iets meer dividend op. Dat kun je hier zien. Verder zal ik Johnson & Johnson niet bespreken. Dat heb ik vorige week al gedaan. En dit was eigenlijk alweer oktober. De laatste DCA dinsdag van oktober met Mid-America Apartment Communities. Einde van de maand. Ik zal een updateje doen over deze maand binnenkort in de komende dagen. En dan was dit eigenlijk DCA Dinsdag, Mid-America Apartment Communities. Ik wil heel graag nog heel veel meer investeren in mijn REIT portfolio met de huidige waarderingen. Ik denk dat het een hele mooie tijd is om te kopen. Ook al kunnen de waarderingen nog verder omlaag gaan, kunnen de koersen nog verder omlaag gaan voor de komende kwartalen. Maar ik denk dat het een tijdelijk iets is en dat je er je voordeel mee kan doen. Dat is mijn inschatting. Ik ben altijd benieuwd wat jullie denken, wat jullie doen. Deel het vooral. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende video. Doeg!